arti man, luku man, nana sasa bay yokromo arti vrouw luku vrouw. Seran seip se karif kon arti de pres par nyonsu, sobu sowe barodi, noord gomit zuid, oost gomit west. Kaka yesi, kijk luku yere luister, de aribani kon koyere pres partori. Elek voor gwenti dan is door janga para rut. Ja, maar zeg maar, volgens mij begin mag bar, ala des ma ori na trasi, ala de diaspora we bar de ori. En we accident, harde sturu de bani, alla san harko wantide, o tak tori, want tori def taki, anoso masaragambo, tori de. Asator de. Ma mi grandma, anga mi grandpa. Te de beka oso chawan nyonsu kong. Dat de be sinye wan sinye, ko archa poku dati. Mi yere wa toro yi, taji na toro no taje myo de wande, baya ma no de myo si chi lau lau. Yere wa toro taji wa toro, no taje myo de wande, no de myo si chi lau lau. Gide ma mi yere wa toro. Zo, dat doe je rapoko. Dat want taki, dat zijn def taki want even no taki yo dede lau lau. Tori de. Fawa kabara. De zeker. Ja, scenario. Musu. Ja, dus een scenario bij seti. Je verstaan. En mi teme rafel scenario uit. Want mina man fasani. Ja. Je sabi toch? Omdat hij kon door dat hij worko sambe doe, fossi. Dat het zijn heb ze dem go rafelen uit. Dat na zo. En bij ableidinggevende, de man dat bij abi politionele trainen, dus de man bij train me. Zo. Sabasantu. Sabasan. Dus en karatjine neng. Ja. Dus NDP zet hij dus sobuso a oppositie. I verstaan. Dat de man dat zet een scenario dat zogenaamd den mooi. Ik was mijn handen in onschuld. Ja. Lei. Ja. Isabi toch, korde want thema te koreane lafu. Nee. Isabi toch. Helemaal niet. Dat je ziet de mannen a veroorzaker van situatie doe de na sa ba jokromo asan dat verstaan dat na dati de man die spotu in een situatie dati takanga mi balado. Ja. De man spotu in een situatie dati en dat je ziet per man dat deserif de mais don en luku sepsa. Juist. Ja, de mais don luku sepsa. Maar sa de frigitief teja volk, isabi toch, dat de met de rug tegen de muur, isap sa want akasan dati. Ja. Jere efficie wan or wan faraga. Wan wet faraga. Ja. Dat want ak me jabara. Dat is helemaal zo. Ota regeren is bijee regeren. Begin regeren jullie. Zo. Maar oteng, isap gesprek bij voer toch. Dat die gesprek voer, dan door de bank wilde doen blijken, lek na gemene zaken regeren is bij zetangen. Takanga mi terwijl asan no de zo schreef. Sampe sa takanga mi. Dat betekent, ik zei taki toch, dus a volk denk ik dat jere no, de santoki gonaman, dat je geheim tori. Promotori. Ja. Terwijl, door de bank, we bereiken dat jere no. Brada, je hebt mina tori ara. Je hebt mino tori. In so tori. Jere no, mino. Kon snel, je weet niet toch? Ja. Kon snel, je hebt me want mino man pai, lanti man mino man pai de man. Dus je bedoelt dat die regering Santoki Brunswijk, die de man sabik ba, en de man wek vertrouwen op, dat vooral. Dus dat de man kan go takanga de banyi. Ja. Alleen dat die lanti man, pensioenman, isabi AOV, bekatjes de money. Nou dat je bedoelt. Dat bedoel, want de bank niet dat je nominele niet meer, want als schuld heet toen zie. Ze waren uitgeleend. Ja, uitgeleend. No was man bij wan je hebt. No man alleen niet meer. Maar internationaal no. Dat ben ik ook zo schrijven. Dat ben een ijzeren hek. Dat tapu. De man brena poort. De man tapu helemaal. Dus afvolk berekent dat je no. Santoki godape, zeker op je geheim toer etaki terwijl no, omdat ik zei dat scenario kom. Ja. Dat je moest leggen uit nou. Ja, omdat door de bank bij one soort scenario ben sma ben bribi, sobuso en achterban, nanga sma aftera partij ben brib taka gemene sak masar san toki bego seti, nanga terwijl, ama se karde man taku kote kasane ses wan mino mamora faya. Ja.
Fire. Afaya, met benauwd toe. En dat we bedoelen na sasa bij je kromo met de rug tegen de muur, de op een wet varaga. Ja. Je verstaat. Sasande, no mamoro. Dat na een scenario schrijven. De abuan teramang, mi gado een propagandist. Maar zij gebeuren mama sernang, bra rutakangami. Dus de luku a propaganda serif, zei je taki. Een wegwerp aansteker. Volgens mij wel, ja. Ja, zeker wel. 100%, ja. Want me bedoelen propagandist dat me komen moeite. Tako weri. No, man, Archeng. Ta abe een vet tegen COVID serifi. Ja, man. Maar beleg uit COVID. Terwijl sa de man die ze doen. De man go take de prik, Ja. dat de man leer je tak in om go. Zijn euro cara. Te mate Korean en lafu. Met was maar verleden batak. Tamai tegen dat no go. En te kikba. Ja toch? Te kikba. Na leka torif miomangam tanta toch. Dus toos domo voor net per nasi toch. Ja. Da miome tak isha baka pasi dape. No go. No go dape, if you go dape takusan dape. Terwijl. Parbo togo luku miomangam tanta de let dape. Ina dumru. Ja. Oh ja, ja. Zo. Dus je begrijpt als een player. Ja. Zo. Dus de verstandig heeft samen dat het is een mandina scenario. Een groepo. SPB. Sana SPB baka. Sana SPB. Sarana scout bontu. Ja, de Madina scenario toe. De mandina scenario toe. Zo. Want jere jabraret. Fa juna werkgever toch, dus juna work op basi. Work op basi, ja. Work op pe. Ja. Mina work op man. Dave mi abu een probleem. Nanga mi work op susu. Mi korosi. Mi money. Dat samim doen. Mi waka straat skander. Nee. Samim En doen. nog erbij dat na politiebond. Dat je dat toch? Iya scout bontu. Scootbond. Nou, een verlegstuk van regeren, maar dat is zijn euro toch? Iya. Dat mi even niet dat keren no. Unuva programma die ze vinden dat if je hebt een probleem, Iya. dan heb je tak naar een regering. Want de man dat na je bijbasi. Ja. Je gaat taki. En masaragambo, sang I haal aan. I haal was aan van jere no. Krosino de, suno de. Ja. Maar if je dus afas van de macharing. Ja. Het make a volk jere. Ja. Alles maar meer dat CBR langa. Inokis krosi. Ja. CBR langa. Maar wakti. No meer contant, God forbid, no meer chismiserif. Ja. En der tijd in een programma voor ons, Sarana Zeipsa. Een paar jaar geleden. Ja. Ja, we saben. Dobe haal aan, pobe pot een foto Ja. voor een scoutman en een wapanya zo. Ja. Pobe protesteer. Hoe Tak anokang. we protesteren. Un protesteer in een Ja, programma dat anokang, de politie, onze beste kameraad. Maar dat sabon doe. Eh? Sabon doe. Nee, attend dat is af sabond bij doen. Jere ja, mimma bij jumuantori. Dus den bradanga sato. Ja. Dat tedes ma bij abde sansane doen na de bakajari. Want als sosan bij doen voor sa bakajari baka uso. Ja, ja. Dat mimma ite je tak inogo nyang, nogo dirinyi dat me aksi mimma tak mama fu seinde. Mimma tak a kunu de dape aan een boeko. De ay marchi. Hij schreef we Ronald Kong a drink so a nyan so. Oh. Da bakadei ta angre chira kunu da kuno ka Ronald. Tak Ronald in der tijd ben jij bij drinje. Dus hem kower kono. Oh, dus A situatie. satori de na scout bon to talk. Oké. Na satorde. Ja, ja. Dus in jouw versie. Je verstaat toch? Dus dat nou, je nog bij me protesteren bij Horimofo. Oh ja, dus zij legt me uit. Sade man doe nou. Ja. Vooral de man na top dape. Ja. Toch, de man hoort de chiman voor de gek. Na ora spoto. Oké. Isabi toch? Ja, want- Leka man die de mij ka gentleman Jack. Isabi toch? Ai. Dat de mij bla bla zo. E leg uit. E taki. Ja, ja. Definiëren even. De man die nu op de bank stel. Definiëren man die de mij chisi. Dat er sommige de mij win zo te verkiezen kan de alla Dave Kemek overhulp door 30 duizend kolua mong. Maar jere no, lekkie skoto. Ja. Zeg go leg a volk uit. Sanotru. Ano bunto. Want jere no. Jij veel na kwam PVG meer vrede. Dat betekent dus no de. If eigenlijk jouw probleem, ben je vrede naar school toe. Je Ja. vrede want aman in vertrouwen. Nee. In vertrouwen want een leider van man, een leider voor de school, hij legt uit van de maar verdient €100. Nog erbij, maar tak voor €100 dollar. Sama karasani, €100 dollar.
Ama karasani. Aburiano sap Abru, sap taki. ja, maar $100. Maar Ama- tele als het ook je Dus verspreekt. dat die. Dus je ziet direct dat amane taka juiste zijn. Ja. Dat je lugu a juiste tori pe aman sevi nanga voorzitter. Ja. En leg uit dat je no. We verdienen 8 doezoen, if je nak tjuse, je kan 15, if je op tjuse, dan 30. Ja. 30 doezoen. Vanwege onderbezetting. Ja. Ja, Dat verstaan. zei je leggen volk uit. Zij leggen volk Dat uit. je is $100 dollar. Dat is mataki. Ja. Want je ziet dat hij joekut ook. Ja, maar na zo de sande. dus De dat man die. die nog hertrabelang. Dat die. Nou, Dat een die. trabelang de man die. Dus de man, hoor a volk straal voor de gek. Ja, man. Na ora spoto. Ja. Je sabi want de man zit en dat de man karterasma. Fuko staak toe. Je sabi toch? Ja. Want wan clip de. Ja, maar hoe kan dat beter? Wo kata pator dati. Wo kom? Want wan clip de pe Oh, sorry. scout man en karsur dat man tak de man op een bond toe. Ja, meneer. Je verstaan? Ja. Dat want ik nou een trabelang je din akunu. Akune persifico rokoja akunu. Ja. Je verstaat toch? Ja. Zo. Ja, maar hits dat de militair op. Dat je no, doe. Is Ja. dat toch? Want mijn werkgever, is Ja. dat toch? Een Ja. groep Ja. die opdracht dat je no om met een militair kom mee, een volk moest komen mee, Ja. dan we trouwen. A propagandist Ja. moest doen mee. Juist. Je sabi toch? Maar dat is sabik ba. We shatori. Ja, maar luko no, mi Shatori. toch. Ja, zo man, waka lonti na kondere disi. Luko mi altijd het taki toch. Na so mi kwetji, ora et labora bit en werk. Altijd. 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 Je Altijd. beji. Asa de wan mooi sani. Yes, doe een camera dat je beji no mo. Be sabu wan man be wer wan aman be sichine ay wan. Boom temere man. Ja. Dat de mate ama taki im gaat datara schrijf je wan bril voor. Want in man si de fin therapie tapa a duimstok a doi teaching. Ja. Amantak nee, me beji gado betere mi. Ja. We gade betere maar sunga di de datara kennis. Agado. We no dus de gade man toch. Ja. Dus je gaat dat ra en dan heb je. Kati. Dat na toch. Ora et labora. Beter werk. Asasan euro Zo. koma. Maar Ook als aan Masargambo. Dus die man ben je bezig, maar de man hoor ik kan ook vet toe. Want kan je dat hij kan leggen, senator dat pe. nee, want dat lukt nog. If I kom sarsi, send een open brief. Ja. Pe ilesi. Tak hoor ik en dan gaat zo'n tijd van volk. Hoe die nog een comfort situatie, ato zo spang, nanga de san dat die nog kan creëren chaos. Nee man. Je nog kan doen. Nee. Je nog kan go in actie voor zorgen dat pe you in feite na een instantie, ano zodat hem go purus masterati. Nee. Ano douane mus go purus masterati. Nee. Na skoutu. Skoutum doen. Skoutum go purus masterati. Dat je zorgen dat satara die psa lockdown. Dan mio so dat me lees app. Dat is mij taki lockdown ne bestaan. Want para pasi spang en die ragandi weg spangen wajanga sma. Ja maar hier no. Taka nga mi God If a forbid. skoutu schreef. Dan aan een strip skoutu. Na skoutu aan ster na balk aan de sanati. Anga beetje verantwoord. Alles wat sani. Dat je mij go leg aan volk uit. Dat hier ik kan protesteren in een abnormale vergunning. Wij vinden het dat jong. Wij vinden het dat. Jere jaso. Volgens mij, isab mi grandma toch, bouwen grandma. Wie je kost dat tak even lobby aan jere. Oh, oké. Dus ja, zo lezen. Selectief. Ja. Selectief. Ja, oké. Dus ja, zo lezen de mij lezen als een politiehandvest. Ondersteboven. Dus dat hij. Dus minimaal begrepen zijn, ama balk ster, dan man sabi dat jere. If i actie, vergunning aan, Ja. en amano G, dat je kan protesteren, ik kan gwa krutu jato dat hij. Ik kan ga krutu, gato dat hij. Ja. If je kies gelijk. Dus dat is er van mano sabi. Dus je vraagt, a ster balk, minimaal grabang mga rabotegi. Mami gado, dat te you gonna so man. Meneer Nana Sasa Bayokromo. Hoe verklaren jullie dit? Dat mi gonna manda mi abu een probleem. Want ja, daarom maak je zomaar amanetekas a klacht. Jere no Wat jas. aan man mek Jere crazy. masraga, momategi wansan. Is er nang, je hebt toesot skoutu. Ja, Skoutu nang een klein letter, ja, te schrijven. ja, En een skoutu nang een hoofdletter. dat baka. Dus is dat toch? Ja. Dus tuyabi. Tu Dus soortu. je ziet een protest, je ziet dat man, die is een klein letter wang. Klein letter. Ja.
Adra no hoofdletter wan. Ja. Betegi, ama be ster, ama be sani. Want me tegi wan sanyara. Mhm. Yuku tego do bepaalde worko. Dat de mij is een psychologische test voor. Dati. Dus if je evenwichtig is het toch. En de scenario schrijver, zegt dat if je onevenwichtig kunnen we je gebruiken. Dati. Je begrijpt. Dati. En de san dat heb Dat Sarah. heeft ze, en dat mij doen, dat de man is door afstand en lukus heeft sa. Ja. Zo dat sanati. Ja, de mensen door afstand. De volk heeft sa. En weet je wat misdadig is? Die mensen die dat geld hebben gestolen zitten nu op de tribune om te kijken hoe jij pinaart. Die mensen, en weet je hoe ze hebben gestolen? Ze hebben het in concessies gestolen. Ze hebben alle goede goudconcessies genomen. Ze hebben alle goede houtkapconcessies genomen wat nog over was. Dus het is niet alleen geld. En geld hebben ze helemaal niet gelaten. Ze hebben alle goede opdrachten de afgelopen 10 jaar voor het leveren van producten dat in de miljardenloop hebben ze gratis gehad, want ze hebben nooit de openbare inschrijving gedaan. En zij zitten op die tribune. Maar je gaat ze niet zien, want ze zitten te kijken. En ze hopen, maar één ding hopen ze, dat jij in verzet komt. Dat hopen ze. Door die armoede, die zij hebben gecreëerd. Maar dat ben je natuurlijk vergeten, want dat boeit je natuurlijk niet meer. Om dan uiteindelijk te komen als de helden. Ze zitten op de tribune, ze kijken naar die film, ze kijken naar die film. Zo. Dat waar kan mij. O archi mas Amalek. ja. Dus na zuiver zou taki. Ja. Zo. Dat we gewoon moro fara. Je verstaan. Maar PDB bereiken dat boeria chaos, de bo creëer chaos, de korde krab yassi. Ja. Want de president, dat nou een gentleman. Dat nou een gentleman, Jack. No. Dat nou een gentleman. Ja, ja. Ja? Dat gentleman, zo a president van Konder, Masar Chan Santoki, isabi toch, dat man ontvangen bontu. Ja. Alla die de mek walo heibel, dat man sorry taki, ka papa, Ja. ko takanga papa, San musu. Sai No, trafas waka. no de imptaki. di fo yuko taka biji tichi no de moro na takim takanga. San euroko. Zo, dat papa, a president, vader des vaderlands, e kari kopoti stong. Ja, dat we taki. En de sansa taki, dan wanneer agenda president de man Ja, door. ja, ja, Wanneer agenda fasa no si eruit, fatako taki sawo do, je verstaan. Dus dat de motako voor interne zaken voor skoto. Ja. Dus de broko susutori, anga de Korositori. sande korositori. Ja. Je sabi toch fa asani moet waka a hiërarchie, anga de sandati. Je sabi toch dat een cluster die mij zit hier. En nog gewoon. Maar staan nou een clusterteam. Leg Dat moet je want uit dat bij. die na jo abi smaf kabinetpresident, Ja. smaf justitie en politie, dus ministerie van justitie en politie so bus quota Ja. versie. Ja. Isabi justitie tori, dat jo abi smaf kabinet vicepresident, dus no man net adoro. Nee. Nanga a volksrecht voor de bij, so bus so DNA. Ja. De man van Greenland die krutoso. Dus dat de man dat zo os don takana Het de locatorium. spookman. Oké. Dus dat want taki teluku links, teluku rechts. Ja. Dan af je taki tori, de etjes pichi. Natuurlijk. Je verstaan. Maar zo hoort het toch? Maar sasande. Zo hoort Maar het dan toch? unetaki toch uit dat programma die twee taki dat keer. Heb je al een probleem? Ja. Dan kan je werkgever toch. Ja, maar na dat na tori Dat toch? was dan niet. No, Maar je dat moet was je niet laten gebruiken. Dat is. Dat no boom. Dat no boom. Nee. Nee. Kwet. Komt ervan if je nyame kunu nyang. Als hoor ik ba. Zo. Isabi toch? En a regering, dat a president taki. Ja. Sowieso a de voorstander van loonronde. Maar het moet goed bekeken worden. Ja. Isabi toch? Want je abontu, die vindt dat nee, uwan begin een nul optie. Dus dat want dat je met vira sane kom. Omdat uwan bouw akonderen op. Ja. We begrijpen a situatie. Ja. Isabi toch? Dus de bontu moest go vinden serefi. Want u betakik ba, apripo, u betakik ba in een programma, tak jere no. If you go do aan geldschepping, go panya wan lo money kon in een gemeenschap. Ja, een probleem. Ja, een probleem. Ja, het is wel een probleem. Ja, een probleem is dat je direct. Als je ziet naar waarde toe. Ano abwaarde, No, ano dus ano waarde. absent. Dat beter go plegen de belastingschijf. Dus na Ja. taki dat de bezig Ja. regeren naar de vakbontu is seti. Ja. Isabi toch? Maar dat de one die work komen money. Ja. Dat de one wel want if je work hem chispai. Ja. Want hem gaat winkelen. Ja. En dat de regering heeft begrepen, hij onderkent. Alla de mij probleem. begrepen sana ti mas. Juist. Alles mij begrepen sana. Isabi toch?
En dat je verstand dat je de man pak des aan dat aan. Isabi toch? Ja, tuurlijk. Dat moet Ook zo toe de man regering dat je bij monde van president. Ja. Dat aan die informatie naar de scout man SPS bij Sobuso. Dat je over IMF, de gang naar IMF. Ja, want Zijn de mek de want, go. want dat de actie toch. Ja. De actie, want de Feni, samen begrijp, dat de regering no moest go daarbij. Maar dat tijdje missaar regering moest doen, je hebt me. Hier no. Je moest go daar. Hier no. If je in de eerste plaats in Amoni moro. Nee. Akas long de bijolo Is daarbij. scared. Is scared. Wakti me kutaka sabi. Na 100 zoveel lenen teki. Ja, Inomalen no wan pres moro. Nee. Dus if ya wan oso, juna pafa oso. ja. Ja, Dat heb check kurutu. ja, ja. Over disi dati. Ja, Ja, wan heb check John Popo. Maar pa, ik kan go lena neef toch. ja. Dan miliki popi zita mino man go mora neef. Nee. Maar wan man de, die Kan wan je zorgu goed. taku Oh, je alamala fen wan woroko. Ja. Maar onder restrictie. Ja. Donc kabiji bouw op saf safri baka. Dan mio tek dati. Sa ne, dus Want dan mino gos dong. no. Dan teji tak te de op een mofoji winti. Nee. Nee. Lek atraman. Ja. Die bede met de rug tegen de muur. Dus Dat dat- teke sessie. As aan fire. Dus dat die, je moest go naar IMF. Op dat tijd go naar IMF. Like regering, Ja. ook dat is zo, de man vertrouw je voor zich. A vertrouwen. Vertrouw moest de voor zich. Ja. Je go daarbij, Ja. dat je go daarbij, je legt de man uit een probleem voor jou. Mooi zo. Dat de man, je bent checking, allemaal check. Ja. De overeenkomst is city. Dan natuurlijk de big organisatie, Wereldbank, aan de maat. IDB. IDB, dan mensen zeggen, hé, ik ga IMF, dus het is goed daar. We kan dealen uit toe. Dus in feite zei je dat ik kom borgen morapje money. Dat tarif IMF, want staff level zit ik bij. Ja, ja. Dus dat de jachi, een krapot dan op dat papier. Ja, ja. Dan is $675 miljoen in de centrale bank. Ja. Fuka worko. En of praat jaren. De man ook napa maakt de ster dan sakang. De man ook bij AU toch? No. Dat ding ook bij. Nee, na zeta economie bang. Dus dat die. En de man ik zei allemaal direct. Dat is in Zo. tranche. Dus En de kafeta koos, blaka woyo. Dus dat die. Zo, dat boy dati. Dan 400 zoveel miljoen dollar ekom. Voor Wereldbank naar IDB. Ja. Die moest je ook toe om dat af te trouwen. Dat die. Je verstaat maar we gaan moro fara. Je sabi toch en dat clusterverband dat de moest zit voor vergaderen bakayara. Anga de scoutman. Ja, ja. Dus ze hebben werk. Ja. Dus mek de pot de edawang. En dat be kununya me kununya ne yang. Dat ben je niet. Nee, dat is zakelijk. Na zakelijk. Ja, tuurlijk. Je sabi toch. En de begreep dat de moet ook over resolutie nou een soort wet die president heeft meki naken. Dus hij gelden ik kan teren en tapu. Je verstand dat beschikkingen naki. Je sabi toch alle desan dat o seti en de moet ook over de opleiding of de school toe. Dan desan na uitrusten. Dus man o wakamora nga panyasu. Borosu nee. Oké. Je sabi toch na de werkomstandigheden. Dan moet je dat toe. Ja, nou man schrijft PV mora trouw minder baka. Nee. Juist. Als hij nou zit. Dus na 10 jaar dat we los op. Oké, de regering die zo zitten. Mooi zo. Zo zitten. Maar ja, No wat zeg we're ik talking. Abigima is geen hoe dat weer. Ja, mi sabi dus dan en dat de man 24 mei als laatste dat de man tak over IMF naar een herstelplan voor city. Alleen vi verstang vi nog een nyama kunu nyamor of kombaka tak je ko jogo voor ko destabiliseer. Dat Die verstand dus in sapa regering go. Dat die. Je verstand. Zo. Maar we gaan morgen voor het Tamara. Ja, We gaan morgen voor in de Tori, want Tori deze. tori lai. Maar abigima nape etak dat jaren no ayuru fundoro dus tapu. Ja, so. Botro switi, maar barim tapu. Zo, we meneer Tijd, mevrouw Tijd, we taki grantani, dat die juw chilung, voor we katak tide. Dus maar me waskor. No nyame kunu nyang, want hij giberati, atakru. Dus samen te doen, sabi serefi, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Trusjani na grond, mek moeite. En trusjani na grond na figuurlijk, maar if je sabuan terasani duf kawa vijf sensi op een eerlijke manier, gwego dweng. No tij skopi futu, leki no sap sem do. Mek moeite, dat gado lob you.
Mitaki grantani te wantara lazy. Ja, pos mi tabu mag takanga a volk ete dat jere no lip gosontu. Ko vet de gosontu, dat betekent in jouw voergroentu, vruchtu. En jaini ede im lip sweetie nangasma. In hatsma dat sa no go sweetie. Maar te wantara lazy baka dat we tachi. Wetaki grantani te wantara lazy, do denen baka. Ik wenste dat we op één lijn waren. Maar dat zijn we niet. Onze situatie is als een liefdesrelatie waarbij de partners een groot meningsverschil hebben. De vrouw is boos omdat de man haar beloofd had een huis te bouwen. De vrouw wil niets horen, want ze had andere verwachtingen en ziet niets dat haar beloofd was. De juridis afundering met snapukba. Faalinge kom, ala de en apresse sumo, ama mus pompu awatrapuru, fos afundering kameki. Di awatrapompu gwe, ama jitaka ex-man diki wan fundering. A ex-masra bede wan spijdeman, nanga spijdemati. Wan fudemati, tako sera santi fa fundering, do mekwa money. Die amoni bigi meki, alla mala kisbigai. Dat en diki godoro, e meka olofa fundering, moro dipi. Soso fusera santi. Afas fa ex-bede mooi boy, dan no wansman no bevolla, tak alla den go-to sabe baiga vrouw, na soso bad go-to. Anyu masra prata uroko. Wang, wo pompa watrapuru, furoko. 2. We storta fundering. 3. We bouwen oso. A pompu pisipsa, no na stort juru. Amang euroko alla day e storta fundering, samoro dipi, ma amu stort. Nos a her oso nek babou. Anyuman, ap wantu famiri, zij tek wantu stond terwijl euroke poti. Dat wo lukuf kenki. Een betere weergave kan ik u niet geven. Wij zullen het samen moeten doen. Geef deze man dus de ruimte om het zware werk te doen. Geef dit team het voordeel van de twijfel terug. Dit land is uw land. Bestuurders zijn er slechts om uw belangen te behartigen. Suriname staat aan het begin van de stabilisatieperiode. We kunnen dit alleen als er rust en vertrouwen is. Het vertrouwen dat er was een jaar terug. Wij zullen dit land redden. Dat beloven wij. Zo waarlijk, help ons God. Samen gaan we doen. En we maken van Suriname een prachtig mooi land met een gelukkige bevolking. God bless you. Thank you. Anatropeli bi anatropeli tang. Since you about tranam burudu de saktak ya wan tru tranamang. We tranam para la tranam sa opa fraga kwa loktu. Bibaru opa fraga hey, tranam kondre na wan kondre sa opo gua hey. Opa fraga hey, tranam kondre na wan kondre sa opo gua hey. Opa fraga hey, tranam kondre na wan kondre sa opo gua hey. Opa fraga hey, tranam kondre na wan kondre sa open gua hey. Anadrope ye libi, anadrope ye tang. If you mota tranam eluku ya tranamang. Ye liba tata no sote na France bang. Ye liba trana no sote in Amerikang. Im sapta ki bara luku ya tranamang. We opa konde meka kondre na plek kongro wa mi baro. Opa fraga hey, tranam kondre na wan kondre sa opo gua hey. Opa fraga hey, tranam kondre na wan kondre sa opo gua hey. Opa fraga hey, tranam kondre na wan kondre sa open pota hey. Opa fraga hey,